Hallo allemaal, welkom bij de nieuwe weekreading. En deze week staat in het teken van voor jezelf zorgen. Omdat wanneer je voor jezelf zorgt, echt goed voor jezelf zorgt, je eigen kan vult aan energie en liefde. Omdat je dan pas daadwerkelijk echt heel veel voor de wereld en voor anderen kunt betekenen. Dan kun je eigenlijk pas echt anderen helpen. En het heeft alles te maken met de volle maan van vrijdag, want deze volle maan staat in het teken van anderen niet meer pleasen, maar eerst jezelf eens verzorgen en pleasen. Want jij weet wat je nodig hebt, jij voelt wat je nodig hebt. En wanneer je eerst voor een ander zorgt en pas later voor jezelf zorgt, loop je altijd achter de feiten aan, is je kan veel te snel leeg en doe je jezelf daar heel erg mee tekort. Dat voel je weer emotioneel. Voel je je ook minder goed? Ga je ook twijfelen aan jezelf? Je wordt onzekerder hierdoor. Want je zegt eigenlijk tegen jezelf, de ander is meer waard dan ik. Dat zeg jij wanneer je eerst voor je anderen zorgt en daarna pas voor jezelf zorgt. Dus eerst voor jezelf zorgen en vanuit daar kun je zoveel beter met zoveel meer rust en eigenlijk ook universele liefde er voor anderen zijn. Dan is het zoveel puurder en gaat het zoveel makkelijker en stroomt het zoveel beter. Dat probeert deze volle maan en deze energie van deze week je duidelijk te maken. Je grootste hulpmiddel is dan ook je weerstand. Want wanneer jij voelt dat je iets met weerstand doet, is dat niet altijd een signaal dat je het niet moet doen. Maar het is een signaal dat je waarschijnlijk eerst over je eigen grenzen heen gegaan bent. Of dat je eerst zelf iets nodig hebt. Dus wanneer jij weerstand voelt om iets te ondernemen, om er voor een ander te zijn, om voor een ander te zorgen, is dat een signaal. Je eerst terug naar jezelf moet gaan, moet checken wat jij nodig hebt. Want wanneer je eerst jezelf dan bijtankt, kun je veel meer doen voor die ander. En gaat het veel makkelijker en komt het ook veel beter aan bij die ander. En daarmee verbeter je weer de wereld, ons doel lijkt me. Dus dat is daarin je belangrijkste hulpmiddel. En je valkuil deze week is anderen nog meer gaan pleasen. Want door deze energie kan het ook zijn dat je nog meer de problemen van anderen ziet. En dat je nog sneller geneigd bent om in het gat voor de ander te springen, om hem op te vangen. En je zult merken dat anderen daardoor geprikkeld reageren op je. Dat ze het eigenlijk helemaal niet fijn vinden. En we hebben natuurlijk ook altijd de mensen ertussen zitten die er juist extra gebruik van maken, omdat het al makkelijk is. Dus deze week zullen de mensen die het waarderen en het zien wat jij voor ze doet, zullen wat minder naar voren treden. Juist, of wat minder opvallen eigenlijk, want ze zijn er wel. Juist omdat wij ons bewust mogen worden dat we pas echt, echt veel voor de wereld kunnen doen. Wanneer we eerst onszelf opgeladen hebben. Heel vermoeilijk is de energie van deze week niet. Het kan alleen voor zorgen dat je behoorlijk onrustig bent. Dat je het gevoel hebt dat je tekort komt. Dat je verdrietig bent. Dat je een beetje eenzaam bent. Omdat je gewoon voelt van ik mis iets. En eigenlijk hoop ik ook dat anderen voor mij zorgen. Want die hoop komt ook naar voren deze week. Maar het gaat niet om dat anderen voor jou zorgen. Het gaat om dat je voor jezelf zorgt en duidelijker communiceert aan anderen wat ze eventueel voor jou kunnen doen. Want heel veel mensen voelen dat niet zo aan en doorzien het niet zo wat de ander nodig hebt zoals jij dat doet. Dus je kunt niet verwachten dat een ander zo door jou heen prikt en jouw behoeftes zien omdat jij dat bij een ander kunt zien. Daar zit ook een valkuil deze week. En dat is ook je belangrijkste valkuil. Valkuil 1 is startlopen voor anderen. En jezelf daarbij vergeten. Je mag heel veel voor anderen doen, maar eerst voor jezelf zorgen. En valkuil 2 is van de ander verwachten dat ze hetzelfde kunnen als jij kan. Want dat kunnen ze vaak niet. Iedereen heeft andere talenten en kwaliteit. En dat maakt de wereld ook tegelijkertijd zo mooi. De steen die je hierbij kan helpen is de peridoot. De peridoot helpt ons heel erg ons eigen weg te gaan. Te kiezen voor onszelf, ons gevoel te volgen. En dat is deze week natuurlijk heel erg belangrijk. En daarnaast natuurlijk weer de maansteen, omdat de maansteen altijd helpt om de energie van de maan in de goede banen te begeleiden. Qua geuren hebben we deze week heel veel behoefte aan lavendel waarschijnlijk. Omdat deze hele energie best wel in je hoofd terechtkomt. Dus best wel hier en achterin voelbaar wordt als een soort van spanning en druk. Dat gezegd hebbende wens ik je voor nu een hele fijne dag toe.